Dit is de dag. Met Margje Fixen. De Nederlandse media moeten kritischer zijn in hun berichtgeving over geslachtsveranderende ingrepen bij tieners. Dat schrijft mediasocioloog Peter Vasterman vandaag in de NRC. Het stuk leidde tot boze reacties van transgenders. En transgenderactivist Tammy Schoots noemde het op Twitter een goor stukje transfobie. Ja. Beiden zijn hier. Tammy zegt al ja. Want ja, je ging er hard tegenin. Nou ja, het is sowieso Twitter, hè? Dus dat gaat altijd net even iets harder dan in het echt. Maar ja, ik was heel erg geschrokken. Ik was hier heel erg geschrokken, want eigenlijk... Nou ja, als je dat stuk leest, loopt deze meneer gewoon met open ogen in een ideologische discussie die in Engeland gevoerd wordt, hè, door hele conservatieve anti-transgender personen. En dat zag je in dat stuk eigenlijk aan twee dingen. Dat gevaar waar deze meneer het over had van hormoonblokkers, dat gaat vaak over het voortplanten van wat deze meneer meisjes noemt. Ik noem het transgender jongens en non-binaire personen. Een tweede issue met dit en die voortplanting, de focus op voortplanting, dat komt heel erg vanuit het conservatieve idee dat vrouwen gewoon maar baarmoeders hebben en kinderen moeten baren de hele dag. Dus daar stapt hij met ogen open in. Ik vind niet dat we dat zo iedere keer in de media zouden moeten leggen. Ten tweede, wat ik ook wel heel problematisch vond, hormoonblokkers zijn niet alleen maar voor transgender personen. Ook voor cisgender personen, die krijgen die ook. Om de groei bijvoorbeeld te stoppen. Daar is nooit onderzoek over. Daar is nooit die outrage over. Want laat ik even heel duidelijk zijn. Als het gaat over de gevaren, als het gaat over mensen die spijt hebben of de langetermijngevaren, vindt deze meneer me namelijk aan zijn zijde. Maar dat is er gewoon amper. Oké, er is heel veel al gezegd nu. Ja. Even naar meneer Vasterman. Even een stapje terug. De strekking van uw artikel is dat Nederlandse media kritischer moeten zijn over genderingrepen bij tieners. En waarom is dat volgens u nodig? Wat ziet u gebeuren? Nou ja, ik denk inderdaad dat het belangrijk is om eerst uit te leggen waar mijn stuk over gaat. En ik vind de opmerking dat op Twitter alles kan nog niet bepaald een aanbeveling van Tammy. Maar goed, waar gaat mijn stuk over? Ik heb dat stuk geschreven omdat ik aan de ene kant zag dat in de media er voornamelijk verhalen worden verteld van transgenders en van transgender kinderen. Allemaal vanuit het perspectief van de transgenders. En ook heel erg invoelend en empathisch. Nou, dat is allemaal prima. Het zijn hele mooie reportages, hele mooie documentaires. Maar tegelijkertijd is er van alles aan de hand in de transgenderwereld. Er is een hele grote discussie, er is een hele grote controverse die niet in de Nederlandse media terechtkomt. En waarom niet? Dat is mijn suggestie in dat stuk. Dat komt omdat heel veel journalisten te bang zijn om dit onderwerp aan te raken. Het is een taboe onderwerp. Zodra je iets over transgenders schrijft, wat mij vandaag overkomen is, dan krijg je gewoon 1000 haatreacties op Twitter. En ja, goed, ik heb dat gedaan. En ik vind dat het nodig is om de mensen erop te wijzen dat er veel aan de hand is in die sector. En daar gaat het stuk ook over. Nou, wat is er aan de hand? Kort samengevat. Wat er aan de hand is dat de behandelaars in de genderklinieken zelf aangeven dat de behandeling die zij gekozen hebben de afgelopen jaren, dat het protocol dat Nederland gebruikt, dat de onderzoeken die ze hebben en waarop ze die behandeling baseren, dat allemaal niet meer klopt bij de groep die zich nu heeft aangediend bij de genderklinieken. En wat is er nieuw aan die groep? De kinderen die zich nu aanmelden zijn veel ouder, het zijn vaak tieners, geen jongere kinderen. Het zijn meisjes, het aantal meisjes is verdrievoudigd, zo niet nog veel meer in andere landen. En die meisjes hebben echt geen geschiedenis van genderdysforie, wat voor de behandeling bij die klinieken een heel belangrijk criterium is. U bedoelt geen geschiedenis? Dat je van jongs af aan het gevoel hebt in een verkeerd lichaam te zitten. Dat is bij deze groep meisjes niet het geval. Die melden zich op 12, 13-jarige leeftijd en zeggen: ik ben transgender, ik wil in transitie. Dat stelt die behandelaars voor problemen. Daar hebben ze op gewezen. Ik heb al die onderzoeken gelezen van die behandelaars en die onderzoekers van die klinieken. Die hebben zelf het probleem naar buiten gebracht. Ik heb het niet verzonnen. Het is niet mijn idee. De onderzoekers hebben het zelf naar buiten gebracht in allerlei onderzoeken en rapportages. En dat zie je in Nederland niet terug in de berichtgeving, zegt u? Dat komt niet terug, terwijl die mensen het zelf zeggen. Dus de mensen van de kliniek in Amsterdam, van de VU, zeggen zelf: we zitten eigenlijk met de hand in het haar. We hebben geen idee waarom er nou plotseling zoveel meisjes zijn. En ik citeer meneer Steensma van de VU uit Amsterdam, die ook zegt: ja, dat onderzoek wat we gedaan hebben is helemaal niet meer toepasbaar op deze groep. Dus we hebben een groot probleem. Ja. En ik zie niet in
waarom daar niet over geschreven kan worden in de media. Nee. Omdat mensen bang zijn voor al die haatreacties uit de transgenderhoek. Ja, en u zegt ook in uw stuk dat het feit dat er zoveel pubermeisjes zich melden bij genderklinieken, dat mogelijk zou komen door sociale besmetting. Wat bedoelt u daarmee? Ik zeg dat het vermoeden bestaat. Ik zeg niet dat het bewezen is. Het is niet aangetoond, want het is een vrij recente ontwikkeling. Het vermoeden bestaat bij onderzoekers dat er sprake kan zijn van sociale besmetting via sociale media, via peergroups op scholen. Oké, kort gezegd. Waarbij meisjes elkaar beïnvloeden. We weten allemaal dat kinderen, jongeren, tieners heel veel op sociale media zitten. Allerlei influencers volgen, rolmodellen zien. En daar heel veel dingen van overnemen. Dus het zou heel goed zijn als dat onderzocht werd. Ja, nou dat is ook een lang verhaal, Tammy Schoots. Even reagerend. Jij bent even voor de helderheid. Jij bent zelf op je 6e in transitie gegaan. Ja, ik ben al vroeg bij de VU gaan lopen, inderdaad. Ja. Ik kreeg pas op mijn 14e puberteitsblokkers. Dus pas veel later. Ja. En heeft meneer Vasterman nou een punt als het gaat om de berichtgeving over dit soort transities? Dat je eigenlijk alleen de positieve verhalen hoort? Nou kijk, daar ben ik het natuurlijk niet mee eens. We hebben in 2018 natuurlijk een uitvoerige reportage gehad bij Zembla van iemand die spijt heeft. Terwijl uit onderzoek blijkt dat 0,5% slechts spijt heeft, waarvan de helft spijt heeft van hoe slecht ze door deze maatschappij worden behandeld. Dus je zegt eigenlijk, het komt heel weinig voor en er is wel iets over gemaakt ooit. Zeker. Dat is allemaal heel oud onderzoek. Vasterman? Dat is juist het probleem. Oh, dat is oud onderzoek. Dat heeft betrekking op de groep die zich voor 2012 of 2015... Ja. En u zegt eigenlijk, je moet nu aandacht besteden aan een grote groep meiden, blijkbaar. De nieuwe groep vanaf transgender jongens, non-binaire personen. Ja. Kijk, dat is natuurlijk wel een beetje wat hier aan de hand is. Als je transgender personen, dus ik ben een transgender vrouw, als deze meneer mij stevast meneer noemt, nou dan vind ik dat transfoob. En dat doet hij eigenlijk impliciet in dat stuk, want hij noemt transgender jongens en non-binaire personen noemt hij constant meisjes. Nou, dat is natuurlijk helemaal niet zo. Dat zijn mensen genderdiverse. Dat zijn genderdiverse personen. Oké, maar even. Waarom zou ik dit taalgebruik over moeten nemen? Nee, er zijn meisjes die zich melden bij klinieken. Wat is daarop tegen om dat meisjes te noemen? Omdat dat zijn mensen die zich niet als vrouw identificeren. Dat weten we nog niet, want ze gaan de behandeling om daarachter te komen. Oké, maar dat is inderdaad even de woordkeuze. Ik snap. Kijk, weet u wat kijk, onderliggend aan deze discussie, wat hier zo moeilijk is, kijk, ik snap het, meneer. Ik snap dat het best lastig is als je opgegroeid bent in een wereld die bestaat uit mannen en vrouwen, dat het lastig is om te accepteren dat er ook andere mensen bestaan. Nee, maar dit is natuurlijk niet de oplossing. Nee, maar ik wil even niet over die naamgeving. Nee, maar ik wil even naar een ander punt. De personen, dat mag ik wel zeggen, die zich nu melden. Mm-hmm. Het schijnt dat er veel personen zich melden, van tieners in ieder geval, en dat die onderzoekers daar tegenaan lopen. Nou, kan dat zo zijn? Ja, nou, dat vind ik eigenlijk echt best wel goed nieuws. Want toen ik dat traject inging, was er eigenlijk voornamelijk veel kennis over binaire transgender personen. Wat houdt binaire transgender personen in? Dat houdt eigenlijk in dat mensen eigenlijk vrouw zijn en als man geboren zijn en helemaal naar dat genderhokje vrouw gaan. Wat je nu ziet met de media en waardoor er veel meer rolpatronen onder de aandacht zijn gekomen, dat er eigenlijk heel veel genderdiversiteit is. Het is ook niet zo dat al deze mensen aankloppen en zeggen, nou, zet mij maar in transitie. Maar dit zijn mensen die zeggen, hey, ik twijfel aan mijn genderidentiteit. Ik heb hulp nodig. En de VU is daar in mijn geval altijd heel netjes mee omgegaan. Hebben zelfs afgeraden om een geslachtsbevestigende operatie te doen, omdat het zo intensief was. En ik denk echt, ik ben nu 26, ik denk als ik het referentiekader had gehad wat de kinderen nu zouden hebben, vraag ik me sterk af of ik die geslachtsbevestigende operatie zou hebben gedaan. Want dus vrouwen met piemels, dat kon eigenlijk niet. En nu zien we, dat kan wel. Nu kan dat. Oké, even voor mijn helderheid. Jij zegt eigenlijk, het is heel goed dat er zoveel personen naar de kliniek gaan. Want het leeft blijkbaar toch en er is van alles mogelijk. Want dit is niet iets nieuws. Hè? Dit zijn altijd mensen die eigenlijk aan de onderlaag van de maatschappij hebben geleefd. Ze waren er al. Precies, en die eigenlijk nooit de kans hebben gekregen. Oké, Peter Vasterman, waarom is dat onzin? Nou ja, het is gewoon een hele nieuwe groep. Ik wil, vroeger waren het kleine aantallen. De jongens waren in de meerderheid. Als ik over jongens mag blijven spreken. En vanaf 2012, 2013 zie je dat het aantal meisjes ongelooflijk toeneemt.
En dat is wat de onderzoekers ook zo verbaast en de behandelaars. Van waar komt dat vandaan? Hoe ontstaat dat bij die meisjes? Ja, en u zegt van dat komt door sociale media. Nee, dat zei ik niet. Ik zei dat het vermoeden bestaat. Ik heb gezegd dat er geen onderzoek is wat dat kan bewijzen tot nu toe. Oké, sorry. Ja. Maar het vermoeden bestaat. Ja. En ik vind het wel degelijk van belang. Waarom zou je die discussie niet mogen voeren over wat zijn de oorzaken van die toename? Waar komt het vandaan? Ja. Hoe kunnen we vaststellen of dysforie bij dat kind daadwerkelijk het geval is voordat we beginnen met een transitie? Ja. Daar is toch niks op tegen? Ik begrijp dat niet. Waarom moet die discussie in de doofpot gestopt worden? Ja, dank u. Ja. 2 dingen. Allereerst over die sociale besmetting, want daar wil ik wel even op reageren. Dat komt uit een Amerikaans onderzoek en dat hebben ze geconcludeerd uit vragenlijsten die ze aan ouders hebben gegeven. Ja. Dit is een gevalletje, de videospelletjes hebben het gedaan. Ja. Dat ten eerste. Dus dat is echt een hele vage suggestie. Dus best, ik vind het vervelend dat u als onderzoeker een suggestief iets in uw stuk doet. Dat onderzoek is in een wetenschappelijk tijdschrift gepubliceerd en staat daar nog steeds. Ja. Dat is niet teruggetrokken. Nee. Je kunt wel kritiek gaan leveren op al die onderzoeken. Ja. Maar dan komen we op een heel ander terrein. Want het brengt me eigenlijk op een volgende vraag. Mm-hmm. Even samenvattend. Meneer Vasterman heeft een pleidooi voor een kritische benadering. Mm-hmm. Tammy, jij zegt vervolgens, dit stuk is transfoob. Het is een goor stukje transfobie. Ja. Dan denk ik waarom moet je me beledigen? Nou, mijn vraag is eigenlijk, het gesprek wordt er niet makkelijker op. Nou, met deze meneer sowieso niet, want ik kom amper aan het woord voordat ik in de rede word gevallen. Dat is punt 1. Dus laten we heel even kijken wie voert hier nou het gesprek. Nee, maar het gaat me even om dat transfoob. Tuurlijk. En dat zie ik ook wel in. Kijk, en ik snap het. Voor deze meneer in zijn ogen doet hij natuurlijk niks mis. En ik kan inderdaad begrijpen dat als je de lingo niet snapt, dat je ook niet snapt waarom dit stuk nou zo verkeerd is. Nou, ten eerste dat die stevast transgender vrouwen, zoals ik, jongetjes noemt en transgender mannen meisjes. Want ik ben een van die quote-unquote jongetjes die al eerder in transitie is gegaan. Dat vind ik best wel transfoob, want dat betekent dat hij eigenlijk tegen mij zegt, jij bestaat niet als vrouw. Dat punt 1. Punt 2, wat hij eigenlijk doet hier is ons medisch traject. In ons medisch traject stelt hij ter discussie. Ja. En kijk, het probleem hier is, stel nou dat er al heel veel. Nee, dat is niet helemaal waar. Ze zeggen we moeten vernieuwen. Ja. Dat is iets anders. Maar stel nou dat het zo is, hè? Ja. Dat deze meneer, want hij heeft ook allerlei dingen over gevaren en zo in zijn stuk gezet. Stel nou dat het zo zou zijn. Moet je voorstellen dat als ik die keuze heb, is het de keuze tussen die medische transitie, wat echt mijn levenslijntje is, of zelfmoord. Want zelfmoord onder transkinderen is dubbel zo hoog. En nu zijn wij aan het eind van de uitzending gekomen en wil ik toch meneer Vasterman nog heel kort vragen. Snapt u de gevoeligheid? Nou, ik beëindig het stuk met dat ik het idee heb dat de media daaromheen lopen vanwege de angst om voor transfoop uitgemaakt te worden. En alles wat er vandaag gebeurd is, bewijst precies dat punt. Dat het taboe is om het erover te hebben. Dan moeten we het er later zeker nog over hebben. Bedankt.